De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. Onder degenen die bij gelegenheid van het feest optrokken ter aanbidding waren ook enige Grieken. Deze klampten nu Filippus van Bethsaida in Galilea aan en vroegen hem: Heer, wij zouden graag Jezus spreken. Filippus ging het aan Andreas vertellen. En tenslotte brachten Andreas en Filippus de boodschap aan Jezus over. Jezus echter antwoordde hun: Het uur is gekomen dat de mensenzoon verheerlijkt wordt. Voorwaar, ik zeg u, als de graankorrel niet in de aarde valt, blijft hij alleen. Maar als hij sterft, brengt hij veel vrucht voort. Wie zijn leven bemint, verliest het. Maar wie zijn leven in deze wereld haat, zal het ten eeuwige leven bewaren. Wil iemand mij dienen, dan moet hij mij volgen. Waar ik ben, daar zal ook mijn dienaar zijn. Als iemand mij dient, zal de Vader hem eren. Nu is mijn ziel ontroerd. Wat moet ik zeggen? Vader, red mij uit dit uur. Maar juist daarom ben ik tot dit uur gekomen. Vader, verheerlijk uw naam. Toen kwam er een stem vanuit de hemel. Ik heb hem verheerlijkt en ik zal hem wederom verheerlijken. Het volk dat erbij stond te luisteren zei dat het gedonderd had. Anderen zeiden, een engel heeft tot hem gesproken. Maar Jezus sprak, niet om mij was die stem, maar om u. Nu heeft er een oordeel over de wereld plaats. Nu zal de vorst deze wereld worden buitengeworpen. En wanneer ik van de aarde zal zijn omhoog geheven, zal ik allen tot mij trekken. Hiermee duidde hij aan welke dood hij zou sterven. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Een echt gesprek voeren, daadwerkelijke en duurzame contacten leggen. Wordt dat door de moderne communicatiemiddelen bevorderd? Betekent al dat mailen zonder direct contact niet veel eer een bekoring om mij aan oprechte, confronterende contacten te onttrekken? En dat natuurlijk met alle gevolgen van dien. Een eerlijk en oprecht gesprek kan deugd doen. Het is de voorwaarde voor oprechte vriendschappen. Het voorkomt heel vaak onnodige misverstanden of helpt ze uit de weg ruimen. Hebben wij nog tijd voor dergelijke waardevolle ontmoetingen? Vandaag horen we in het Johannesevangelie dat mensen met Jezus in gesprek willen komen. Een gesprek met Jezus. Het evangelie kent heel wat van die gesprekken. Soms met een enkeling, zoals met Nicodemus of de Samaritaanse vrouw. Andere keren is hij in gesprek met een hele groep tegelijk. Jezus neemt zich de tijd voor een gesprek wanneer hij merkt dat het kans heeft om vrucht te dragen. Denken we maar aan Jezus' geduld in gesprek met de Samaritaanse bij de put. Een heel hoofdstuk in het Johannesevangelie is daaraan gewijd. Is men echter uit op een twistgesprek of bij voorbaat niet van plan te luisteren, dan weet hij ook heel goed een gesprek af te kappen. Vandaag gaat het over enkele Grieken die met Jezus in gesprek willen komen. En ze proberen dat gesprek via 2 apostelen te arrangeren. Deze gebeurtenis mag men zien als een beeld van de kerk. Is het immers niet de taak van de kerk om mensen bij Jezus te brengen? Misschien ligt de wortel van de kerkcrisis van onze dagen wel in het feit dat wij als geloofsgemeenschap zo weinig capabel zijn om ook daadwerkelijk mensen bij Jezus te brengen. Hoewel de Heer normaal gesproken alle tijd heeft voor een gesprek met iemand, vandaag lijkt het er eerder op dat het gesprek niet is doorgegaan. En het vervolg geeft misschien ook aan waarom. Jezus zegt, het uur is gekomen dat de mensenzoon verheerlijkt wordt. Onvruchtbare gesprekken, omdat wij mensen niet willen luisteren. Omdat we echt contact onmogelijk maken. Bovendien gaat op die manier kostbare tijd verloren. En die tijd
is al dus Jezus in het evangelie kort geworden. Het uur is gekomen dat de mensenzoon verheerlijkt wordt. In feite mogen we zeggen dat Jezus op het punt staat de vruchtbaarheid van zijn gesprekken met ons mensen te bewijzen door zijn daden om te zetten. Had Petrus niet gezegd: Heer, naar wie zouden wij gaan? U hebt woorden van eeuwig leven. Vruchtbare woorden. Wat betekent dat in het evangelie? Het antwoord vinden we in het vervolg van dit gesprek. Jezus zegt: als de graankorrel niet in de aarde valt en sterft, blijft hij alleen. Maar als hij sterft, brengt hij veel vrucht voort. Wat deze woorden letterlijk betekenen, zullen we allemaal nog wel weten. Jezus past het beeld van de graankorrel toe, allereerst op zichzelf. Hij zal door zijn kruisdood gezaaid worden in vergankelijkheid, om vervolgens te verrijzen in onvergankelijkheid. Jezus' woorden over zijn dood en verrijzenis, ze willen geen lege of mooie woorden zijn. Nee, zijn woorden over zijn lijden en dood zijn voor ons zoiets als woorden van eeuwig leven. Enkele Grieken proberen via de eerste kerk met Jezus in contact te treden. Wij mogen hun in dat verlangen volgen. Jezus heeft immers woorden van eeuwig leven. Hij zegt: wie zijn leven bemint, verliest het. Maar wie zijn leven in deze wereld haat, zal het ten eeuwige leven bewaren. Het zijn woorden die tastbaar worden. Niet door erover te spreken, maar door ze te beleven. Dit wil zeggen, neem de tijd en laat de woorden van leven die Jezus spreekt aan jou gebeuren. Neem echt de tijd en ga met de verrezen Heer een oprechte confrontatie aan. Misschien is het ontbreken van echte bereidheid tot confrontatie de reden waarom Jezus vandaag in het evangelie niet echt ingaat op het verlangen van die Grieken om een gesprek met hem. De 40 dagen tijd loopt ten einde en het uur is gekomen dat de mensenzoon verheerlijkt wordt. Mogen deze Eucharistie geven, dat Jezus' woorden voor ons woorden van eeuwig leven worden, doordat wij het confronterend gesprek met hem aangaan. Neem de tijd om de inhoud van Jezus' levengevende woorden aan jou te laten gebeuren. Amen.